Hoi allemaal! Hoi! In deze video gaan we slijmsnoep maken. Het is een Japans snoepkit en ik heb dit gekregen van de site www.mocecutest.nl. Ik heb net ook al op hun YouTube kanaal gekeken. Daar hebben ze ook al dit pakketje gemaakt. Het zag er super grappig uit en ook heel gemakkelijk. Ik heb mijn slijmmaster bij me. Mijn dochter van 11 vindt het heel erg leuk om slijm te maken. Ja. En deze keer gaan we dus slijm maken dat je ook kan eten. Dit komt uit het pakket, een bakje met drie zakjes. Hier staat een 1 op, een 2 en een 3. En hierin zit een... Die is verstopt. Waar is de 3? Nou ja, staat er niet op. Maar ik weet dat het zakje nummer 3 is. Er zitten sprinkles in. Oeh. En dan 2 ijsstokjes. Zit er nu confetti van ons in? Daar lijken ze op, ja. Nee, eronder. Oh. Confetti van onze LOL Surprise ballen, maar ik vind het zo grappig, die confetti, dus ik heb het gelaten. En een bakje, daar gaan we zo meteen in maken. En dit is dan een, weet je dat? Een waterschepje. Een scoopje. En ik wil hem afbreken, meestal kan je hem afbreken, nou niet in dit geval. Zie jij een schaar? Ik heb net een schaar gebruikt, dus dat moet hier in de buurt liggen. De schaar inmiddels gevonden, dit knip ik er vanaf. En dan gaan we nu nog even wat water pakken. Zakje nummer 1 knip ik nu open. En dat gaat dan in het bakje. Mijn dochter staat al naast mij klaar. Helemaal paraat om te gaan roeren. Maar je moet nog even wachten. Moet ik met 2 stokjes gaan roeren? Ja, volgens de achterkant van de verpakking wel. Hier is het scoopje. Scoopje, ik vind dat zo'n leuk woord. Een waterschepper. Het waterschepje, dat klinkt toch heel anders dan het scoopje? Ja. Nou, 1 waterschepje erbij. En dan mag jij gaan roeren. Oké. Met 2 stokjes. Geen idee waarom. Maar uiteindelijk moet je dan met die 2 stokjes moet je zo het slijm op de stokjes draaien. Maar goed, wat vraagt mijn dochter net natuurlijk meteen, wat zei je? Kan ik het uiteindelijk gaan kneden? En toen zei ik, nou weet je wat, we doen het eerst als het op de achterkant van de verpakking staat met de 2 stokjes, maar uiteraard kan jij het dan uiteindelijk gaan kneden. Heb ik nu het verkeerde zakje erbij gedaan? Nee, ik schrok al. Nee, maar dit is het is niet heel vloeibaar. Zakje nummer 2. Heb je er wat te weinig water bij gedaan? Nou, ik heb een scoopje gedaan. Een waterschepje. Ja, maar waarom zou het... Het staat niet dat het heel vloeibaar moet zijn. Oh, ik dacht dat. Nou, weet je. Ik heb echt 1 scoopje gedaan. Er moet geen water bij deze. Nee, daar moet geen water bij. Ik wil eventueel nog wel... Nee, hij was niet helemaal... Mama! Kijk, hij was niet afgerond vol. Dat kan nog wel zo... Ja, dat was, dat was gewoon niks. Een drupje bij. Zo dan? Mama. Zit er nou wat in of niet? Ja, stop maar. Stop maar, mama. Zo. Oh, oké. Okay. Je mag nog even roeren. Meer. Het wordt blauw, hè? Ja. Of niet? Roer nou. Ja, ik roer toch. Ja. Kijk, het wordt volgens mij al een beetje chewy. Kan jij het kommetje even vasthouden? Ja. Ja, pakje. Nou, ik denk niet. Het is maar goed dat ik dat water nog bij heb gedaan, of niet? Nee. Nee? Ik had niet gehoeven, hoor. Hoe weet jij dat nou? Because I just know it. Ze zijn ook steeds bij de hand, die pubers. Nee, maar even serieus. Dit ziet er best wel droog uit. Nee, het ziet er wel mooi uit. Misschien als je er geen water bij had gedaan, kon ik het kneden. Ja. Het ziet er heel kleverig uit. Ik denk niet dat je dit kunt kneden. Dus je zal toch met die 2 stokjes moeten proberen om het om elkaar heen te draaien. Een stokje links, stokje rechts. Maar hoe bedoel je? Nou, dus hier een stokje in je linkerhand, ja. En dan in je rechterhand hou ik het bakje vast. En dan die stokjes om elkaar heen draaien. En zo moet je proberen om alles eruit te krijgen. Ja. En als je nu een beetje die stokjes van elkaar trekt. Nou, het ziet er toch wel slimy uit hoor. Ik heb eigenlijk zin om er gewoon wasmiddel bij te doen. Ja. Om te kijken of het dan minder plakkerig wordt. Echt niet. We hebben eindelijk slijm wat we kunnen proeven.
In het andere zakje zitten sprinkles. Die zal ik in het bakje doen. En dan gaan we gewoon proeven met en dan maken we gewoon floom. Zo, deze gaan hierin ook. Oh, kijk nou. Zo schattig. Confetti sprinkles. Nou, het is gelukt hoor. Twee slijmlollies. Ze moeten elkaar alleen niet meer raken. Dus ik stel voor dat jij nu eerst begint. Of wil je eerst even proeven zonder? Eerst even proeven zonder. Nou, ga je gang. Want... ik heb een eenhoornhoorn. Hij ziet er inderdaad uit als de hoorn van een eenhoorn. Ah, het is plak. Heel sticky, hè? Maar lekker. Mm-hmm. Dan kan jij hem nu daarin lopen en dan... oh, kijk. Snel, snel. Bakje. Ja, precies. Dan kan ik hem, weghalen. Het is heel plakkie. En dan een hapje met sprinkles. En het is inderdaad mega, mega sticky. En? Lekker. Het lijkt een beetje op gestampte muisjes. Zegt dat goed? Heet dat zo? Denk dat. En is het knettersnoep? Nee. Nee? De sprinkels zijn wel wat zuurder dan het spul zelf. Oh. Mm. Nou, één ding kan ik je wel zeggen. Je moet niet proberen om dit heel netjes te eten, want dat lukt niet. Maar ik vind het wel lekker. Ik zal dit nog even laten zien, dan begrijpen jullie wat ik bedoel. Maar ja, het is wel heel grappig en ik vind het lekker. Waar smaakt het naar? Lekker. Daar smaakt het ja, naar. Ja, soda of grape? Ik herken het niet echt. In ieder geval wel cassis. Echt. Cassis. Nou ja, mijn dochter vraagt net al, mag ik jouw stokje hebben? Want die van haar is al leeg. In één hap. Nou ja, dat is ook het beste. Ik denk dat we deze video maar gaan afsluiten. Dan kan je mijn stokje ook hebben. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. In de beschrijving onder deze video vind je een link naar de site van www.mooscurious.nl. En dan zie je ook de prijs. En hoe het heet, want dat moet ik nu nog even opzoeken. En ik heb het gewoon maar slijmsnoep genoemd. Maar ja, wij gaan afsluiten. Dank jullie wel voor het kijken. En tot de volgende keer. Dag!